Het hele clubje bij elkaar was en het altijd heel gezellig was om samen op pad te gaan. Gezellig met een paar vrienden. Dat is, zo zijn wij denk ik gewoon altijd geweest, ook als vriendengroep. We storten ons gewoon ergens in en dan gaan we er gewoon tegenaan. Tijdens een van mijn reizen door Engeland raakte ik geïnspireerd door het verhaal van tovenaar Merlijn. Ik schreef vervolgens daarop mijn eigen verhaal hoe Merlijn de wereld zag veranderen na de dood van koning Arthur. Ik kwam thuis met 500 pagina's verhalen en liet dat de jongens lezen. En toen ontstond eigenlijk de droom. Klein beetje meer achtergrond aan die kant. Maak me bang. En actie! Arthur! Om zonder budget een film te kunnen maken. Dat je met heel weinig middelen net zo'n film kunt maken als van die hele dure producties. Well, I've never seen anything like it, no, to think that people, volunteers, could on the flat plains of Holland. Recreate North Wales. It's quite a mad idea, in fact, it's quite insane, but I mean, it's a great that they attempted it. Als ik het in één woord moet samenvatten, was het gewoon de verwondering over een dorpsjongen uit Zwolle die een heuse avonturenfilm maakt in de stijl van wat ze in Hollywood laten zien. Met heel veel energie, overtuigingskracht, met enthousiasme hebben ze dat voor elkaar gekregen. En we hadden al vrij vroeg in de gaten dat Merlijn dat niveau echt heel hoog ging aanpakken. In 6 jaar tijd opgenomen. Het werd steeds groter, professioneler, de verwachtingen werden alsmaar groter. En voor mezelf werd de druk steeds meer een gevecht van wanneer houdt het op? Coming Out Christmas 2005 wisten we eigenlijk al van ja, dat gaat niet lukken natuurlijk. En op een gegeven moment, ja, toen gebeurde het dus met die harde schijf. Roken wij een brandend geurtje. In één keer kwam de rook uit. Ja, dan denk je, oh. En dat was niet echt een leuk moment natuurlijk. Ja, en toen viel het dus even gewoon volledig stil van ja, en nu? But how great to think you can pick yourself up from that as a filmmaker and make a film of that failure. Or so-called failure. Great, good on then.